30ste editie Fietsvierdaagse. Speciale fietstocht voor kinderen. Het is vandaag 24 juli. Dit is het Belemaasjournaal. Deze week is de 30ste editie van Fietsvierdaagse Venray. Een jubileum van een zeer succesvolle Vierdaagse in Nederland. Bij de opening op dinsdag waren onder andere het college, Dekensmeets en brandweer Venray aanwezig. Dus ik sta hier glimmend en fonkelend van trots in het mooie Venray. En ja, dit is de 30ste editie van de Fietsvierdaagse. En voor mij, ik heb ook een beetje jubileum, dit is de 5e keer al dat ik hierbij mag zijn. Dus ik heb ook een beetje feest vandaag. Wij vragen u dat allen die aan deze Fietsvierdaagse deelnemen hun reis veilig en zonder zorg volbrengen, door hun voorzichtigheid instaan voor veiligheid van anderen en dat zij mogen genieten van deze dagen en Christus bij zich weten als hun metgezel, hij die met u leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Vader, Zoon, de Geest. Amen. U kunt nu starten. Heel veel plezier vandaag. Bijna 1900 fietsers gingen dinsdag van start bij het jaarlijkse fietsevenement. De organisatie heeft geprobeerd om de 30ste editie tot een bijzonder en feestelijk evenement te maken. Ja, we hebben ons uiterste best gedaan om er in ieder geval een speciale editie van te maken. We zijn al bijna een jaar bezig met de voorbereidingen. We hebben het genoemd de nostalgie van de Fietsvierdaagse van Venray. We kijken terug naar het ontstaan van de Fietsvierdaagse, hoe is het ontstaan. Halen oude ambachten, laten we hier zien tijdens het evenement. Elke dag een oude ambacht. Rad van Fortuin, wat we vroeger hadden, is weer van de zolder gehaald. En we zijn natuurlijk terug in de oude hal, in de oude sporthal. En dat geeft ook weer extra ambiance aan dit evenement. In 1985 vond de eerste Fietsvierdaagse in Venray plaats. Toen was de fietstocht in Venray nog een onderdeel van een andere Vierdaagse. Het is ontstaan 30 jaar geleden als zijnde een rustplaats van de Fietsvierdaagse Deurne. Venray was een van de rustplaatsen. Zo is het ontstaan. En na een aantal jaren heeft men gezegd van oké, we gaan eens kijken of we dat op eigen benen kunnen doen. En zo is eigenlijk de Fietsvierdaagse ontstaan. De Fietsvierdaagse Venray kan niet bestaan zonder de inzet van vele vrijwilligers. Veel van deze mensen maken al jaren deel uit van de organisatie. Ook Anne Beuving, die al 13 jaar als bestuurslid heeft gewerkt en zich heeft hard gemaakt voor de veiligheid van het evenement. Het is de laatste keer dat ik als bestuurslid in functie ben. Maar vanaf volgend jaar dan zal ik gewoon als deelnemer weer meedoen en weer net zo hard sjouwen als gisteren. Als deelnemer dus op de fiets? Nee, je ziet mij niet op de fiets. Wat gaat u nou het meeste missen aan de Fietsvierdaagse? Als zijnde dus bestuurslid? Ja, de gezelligheid, de collegialiteit, de hele club. Maar verder, anderen nemen dat weer braaf over en het zal best weer goed komen. Die zullen me echt niet missen. Het jubileumjaar van de Fietsvierdaagse is ook een speciaal jaar wat betreft de routes. De 60 kilometer roep fietste vandaag in route door Duitsland. Verschillende routes gingen door het centrum en er werd dit jaar in samenwerking met IVN Gijsteren op woensdag een speciale 20 kilometer route georganiseerd voor kinderen met spellen tussendoor. Een leuke activiteit voor opa's en oma's met kleinkinderen. Vandaag met je oma op de Fietsvierdaagse, wat vind je ervan? Ja, heel leuk. Heel leuk! En wat vind jij eigenlijk een beetje jammer? Wat deelden ze uit bij het inschrijven? Ja, dan mocht je op de veerpont, alleen wij mochten niet omdat we die 20 deden. Alleen dat vond ik wel leuk. Ja. Hij had er spijt van dat we niet de 30 deden, want hij was zo graag op een veerpont gegaan. Maar dat doen we een keertje apart, hè? Daar gaan we een keertje apart voor. En wat vindt u ervan om zo met uw klein een lekker een dagje te fietsen? Nou, het is de 30ste Fietsvierdaagse. En ik was hem net aan het vertellen dat ik 30 jaar geleden met mijn vriendinnen dus die Fietsvierdaagse deed de eerste jaren. En toen het nog niet zo druk was. Dus ik vind het wel leuk. Dus om nu, dat was de aanleiding ook van 30 jaar gedaan. Met dit 30 jaar zullen we nou weer samen gaan fietsen. Hè? Gisteravond dus was dat idee geboren. Hè?
Ja. En het leuke van de fietsvierdaagse is dat je toch op weggetjes komt die je normaal niet pakt. Hè. Ook de fietsroute, de knooppuntroute komen er ook niet. Het is echt wel heel leuk om dit te doen. Ja. De vrijwilligers van de fietsvierdaagse hebben verschillende taken, zoals de organisatie, het regelen van het verkeer en het uitzetten van de routes. Ook het stempelen van de fietskaarten is tijdens het evenement een belangrijke taak. Regelen gedaan, dus ik zit al 15 jaar bij de fietsvierdaagse, maar al 13 jaar zitten we samen hier als controle het werk te doen. Ja. En dat gaat hartstikke goed. Wij hebben wel eens troubles met een of ander iets. Ja, je moet het toch zelf indelen, het moet allemaal lukken. Maar dat wil nog wel eens mee moeilijker gaan. Maar meestal gaat het echt perfect, zonder meer. Ja. En wat vindt u het mooiste op zo'n dag bij de fietsvierdaagse? Het contact met de mensen die hier komen stempelen. Nou, de gezelligheid zo met de mensen rondom. En dan iedereen kent iedereen. Want na zoveel tijd, dan zijn we er gewend. Oh, ben je er weer? Ben je er weer? Zeg, ja, we zijn er weer. Zolang we kunnen, doen we dat nog. En het zijn hoofdzakelijk Venners, maar het zijn er ook van buiten. Het hoort net wel dat er uit Holland en Drenthe en die kanten komen. En dan hoor je ook wel eens andere verhalen van hun dorp en van hun plaats waar ze vandaan komen. Ja, dat vind ik wel ideaal om dat mee te luisteren en mee te praten. Op de fietsvierdaagse wordt niet alleen gefietst door fietsliefhebbers uit Venray en omstreken. Er komen namelijk ook vele fietsers uit andere streken van Nederland en zelfs het buitenland speciaal naar Venray om aan dit evenement mee te kunnen doen. We hebben eerst 15 jaar in Assen gedaan en nu doen we het 7 jaar hier. En waarom heeft u ervoor gekozen om nu aan de fietsvierdaagse in Venray mee te doen ten opzichte van Assen? Dit is weer anders en leuker ook. Ja. En wat vindt u van de omgeving hier? Ja, prachtig. Heel anders dan bij ons in het Westland. Ja, het is, je bent er helemaal uit hier. Echt op vakantie zo. Ja. Ja, we komen uit Duitsland, aus Elten. Dat is vlak bij de Nederlandse grens. En we zijn nu 19 personen. En ein paar aus Kleef, Bocholt. Sind sehr schön, mooi. Ja, sehr und diese über an der Maas entlang und super organisiert mit den, wie nennt man das, Fitze? Mit den Pijlen. Die Pijlen, ja. Gute Organisatie van de fietsvierdagen in Nederland. Und er sind altijd mooie Routes, mooi weer. Ja, gezellig is het überall und dat is schön in Holland. Ja. De fietsers konden dit jaar naast de prachtige routes ook nog genieten van het mooie weer. Met de vele deelnemers lijkt ook dit jaar de Venrayse fietsvierdaagse weer een succes te zijn. De fietsers leken in ieder geval erg te genieten. Morgenmiddag wordt het evenement afgesloten. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Volgende week is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrijwel droog. Morgen overdag zijn er veel wolkenvelden en stapelwolken. 'S Middags zijn er enkele opklaringen. Het wordt zo'n 24 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende Pelemaasjournaal.